allemaal, super tof dat jullie kijken naar een nieuwe Vlogwels. Mijn naam is Mara Stoffels en vandaag is een extra bijzondere dag, omdat vandaag mijn nieuwste boek uitkomt, Ik zie je tussen de wolken. Dit boek is extra bijzonder omdat het niet alleen mijn 19e boek alweer is, de tijd gaat echt super snel. Ik voel me oud. Dat komt trouwens ook omdat er van de week een jongen tegen mij zei, wat leuk dat iemand van jouw leeftijd ook vlogt. Auw! Auw! Echt! Intussen zijn de honden nog heerlijk hun ontbijt aan het opeten. Goedemorgen, Jipin. Goedemorgen. Ik weet trouwens zeker, als het zou kunnen, zouden ze mijn boek verslinden. Letterlijk. Maar ik heb mijn boek nog niet. Hoe erg is dat? Normaal gesproken krijg ik hem altijd ver van tevoren. Maar ik weet dat hij vandaag in de winkels ligt en ik heb hem gewoon niet. Gisteren zei iemand bij het toneel ook al van, straks heb ik hem eerder dan jij, want zij heeft hem besteld via bol.com en ik heb dat niet gedaan, want ik dacht, ja, ik krijg mijn exemplaren wel thuisgestuurd. Maar dat is niet gebeurd, dus ik zal toch straks echt naar de boekhandel moeten en mijn eigen boek moeten gaan kopen. En dat heb ik eerder gedaan met mijn eerste boek, omdat het toen extra bijzonder was. Ik dacht, ja, ik moet dat boek hebben, dus toen ging ik naar de boekhandel. Maar ja, dit voelt toch wel een beetje oenig hoor jongens, maar ik neem jullie straks gewoon lekker mee. Uiteraard moeten we de release van het boek natuurlijk gaan vieren, dus vanavond gaan we lekker met z'n drieën heel uitgebreid eten. En gisteravond vond ik al een briefje op mijn kussen eigenlijk. En dat kwam van Wendy, super lief. Die schreef alweer een nieuw boek uit, elk boek is prachtig van jou, maar volgens mij is deze extra bijzonder. Op naar een prachtige, goede verkoop, naar een film of vertaling. Oeh, dat zou best cool zijn. Maar vooral op naar openheid, doorbreken van taboes. Dat klopt. In dit boek worden heel veel taboes doorbroken. Zo schrijf ik dit boek over Lauren. Lauren is een meisje van ongeveer 14, 15 jaar. En zij wordt verliefd op Jasmijn. Een meisje. Het is toch zo jammer dat ze elke keer... Hallo! Ik probeer te vloggen! Ik schrijf dit boek over Lauren. Lauren is een meisje van ongeveer 14, 15 jaar oud. En zij wordt in het boek tot over haar oren verliefd op Jasmijn. Er zijn niet heel veel boeken over meisjes die verliefd worden op meisjes. Er zijn wel heel veel boeken over jongens die verliefd worden op jongens. Ik weet niet waarom, maar op de een of andere manier wordt dat thema vaker gekozen. En ik ben zelf getrouwd met een vrouw, dus ik weet waar ik het over heb. En ik weet ook hoe moeilijk het kan zijn om met dat gevoel te worstelen in je puberteit. Ik ben zelf pas op mijn 19e uit de kast gekomen. Of zoals Jasmijn in het boek heel mooi zegt, toen werd ik mezelf. Maar ik weet hoeveel meiden hiermee worstelen. En nu kom ik zelf uit een heel fijn gezin. Mandy ook. Dus dat was geen enkel probleem. Maar ik weet ook dat het voor sommige van jullie misschien heel veel ingewikkelder is. En daarvoor wilde ik eigenlijk heel graag een keer een boek schrijven zoals Ik zie je tussen de wolken is geworden. Omdat ik er toch maar zeker van wil zijn dat ze het boek hebben, ga ik toch maar eventjes proberen de boekhandel te bellen in Haarlem. En eens even checken of ze hem al binnen hebben. Ja, dan begin ik ook Pieter Boekhandel. Goedemorgen, Jessica. Dag, u spreekt met Mara Stoffels. Hallo. Hoi, ik heb een vraagje. Hebben jullie toevallig mijn nieuwste boek al binnen? Ik zie het tussen de wolken. Volgens mij heb ik een leesexemplaar gekregen gisteren. Oké. Okay. Maar ik heb hem nog niet binnen. Maar wij hebben op woensdag geen levering. Dus als hij woensdag uitkomt, dan krijgen wij het altijd als vrijdag. Ik snap hem. Nou, dan heb je hem eerder dan ik. Ja, ik weiger te wachten. Ik bedoel, straks heeft heel Nederland hem eerder dan ik. Dat kan echt niet. Ik heb intussen mijn uitgever gesproken, want het duurde gewoon echt heel erg lang. Dus ik dacht, ja, zo lang kan ik gewoon niet wachten. Dus ik heb mijn uitgever maar een appje gestuurd. En die zei dat er een boek onderweg is naar mij. Met de vraag dus of ik nog even geduld kan hebben. En misschien maar vast bij de brievenbus moet gaan zitten. Dus, Nou, we zijn intussen meer dan een half uur verder. Er is nog steeds geen boek gearriveerd en ik moet straks met de honden naar de trimmer. En dan zal je natuurlijk net zien dat die postbode dan komt. Het is de postbode, jongens. En ik rijd net de straat uit voor de trimmer en ik ga hem gewoon onderscheppen en ik ga vragen of hij toevallig een pakje heeft voor mij. Dat zou echt...
Oh, dat zou zo fijn zijn. Dit is serieus een potje wax. Een potje wax dat ik heb besteld gisteren. En ik was helemaal vergeten dat dat vandaag aan zou komen. Ja, straks zit mijn haar heel goed, maar ik heb nog altijd geen boek. En ik heb serieus net een WhatsAppje gekregen van die toneelgenoot. Die heeft het boek al binnen. Met een foto erbij ook echt. Ik zal hem even laten zien. Ik heb hem. Ben ik eerder dan jij, stuurt ze. Ines, thanks. Ja, je bent eerder dan ik. En ja, hij ziet er heel mooi uit. En ik ben heel blij voor je dat je hem kan gaan lezen. Echt superleuk. Nu ik nog. Het is nu 5:50 in de avond. En de honden zijn terug van de trimmer. Wat trouwens super goed is gelukt. Ze zien er heel mooi uit. Ze zijn ook altijd veel witter. Dat ik denk, zo hebben we ze ooit gekocht. Maar door de week heen komt er heel veel modder en zand op. En honden, of nee, niet hondenpoep. Niet Vicentepoep. Schotse Hooglanderpoep. Daar rolt Jipin heel graag doorheen. Dus die geur die hangt dan ook zo lekker in je huis. Dus ze ruiken nu super lekker. Ze krijgen altijd zo'n strikje van de vrouw van de trimsalon. Wat echt super schattig is. Maar intussen zijn we dus heel veel uren verder. En er is nog altijd geen spoor van het boek. Ik ben gestopt met wachten. Ik ben zelfs nog bij de boekhandel geweest. Een andere boekhandel. En daar hadden ze hem ook niet. Dus ik geef het op. We gaan wel vanavond het vieren. We zijn lekker zelf pizzaatjes aan het maken. Maar geen boek helaas voor mij. Wel voor heel veel van jullie. Want ik heb al heel veel tweets voorbij zien komen. Berichten op Instagram, Facebook berichten. En echt super tof dat jullie allemaal nu al aan het lezen zijn. En sommigen hebben hem zelfs al uit. Wow, echt bizar. Dus daarvoor wil ik je in ieder geval heel erg bedanken. En voor degenen die het boek willen gaan halen, ik zou zeggen bestel hem online, koop hem in de boekhandel. Want ik weet zeker dat hij bij jou in de buurt wel te vinden is. Dus heel veel leesplezier en ik ga snel aan de pizza. Tot de volgende vloggels.